Nog maar kort geleden dat het verengat tussen de eilanden Walcheren en Noord-Beveland er zo bij lag. Hoe de afsluiting in zijn werk is gegaan werd terzijde van het stadje Veren op miniatuur Walcheren gedemonstreerd door leerlingen van de lagere technische school in Middelburg. De jongens hadden zelf de modellen van de deurlaatcaissons gebouwd. Het eerste caisson werd geplaatst aan de Walcherense kant van het gat. Een periode van 14 dagen was uitgetrokken voor de plaatsing van de 6 resterende caissons. Eén voor één werden ze door Rijkswaterstaat naar het gat gevaren, in de volgorde zoals die hier door de jongelui uit Middelburg werd aangehouden. De schuiven werden geopend, opdat het water vrij kon blijven doorstromen. De laatste caisson werd op 24 april op zijn plaats gebracht. Zo geschiedde dat met het model. En zo in werkelijkheid. Het 45 meter lange gevaarte werd ingevaren in het gat dat nog 51 meter breed was, want men had wat ruimte extra nodig om het caisson als een deur te kunnen laten scharnieren. Hier richting Walcheren, langzaam. De sleepboten, 2 aan de voorzijde en 3 aan de achterzijde, werden van de caisson af per radio gecommandeerd. Dat ging allemaal heel nuchter en zakelijk. Jij even wat minder, Herman. Met korte stoten op de scheepsfluiten werden de commando's beantwoord. Dat is ons jullie. En zo kwam de caisson tenslotte precies op de gewenste plaats te liggen. Deze hele historische manoeuvre was op de Piet Hein gadegeslagen door de koningin, die onder andere uitleg ontving van professor Jansen en ingenieur Maris. Direct hierna werd het teken gegeven om de geweldige ruimte van de nog drijvende caisson te laten vollopen met water. Daartoe werden de afsluiters 1 voor 1 geopend. Naarmate het water in de caisson steeg, zakte het gevaarte langzaam op de stenen drempel op de bodem van het gat. En even nuchter als tevoren klonk de stem door de radio. Nou, stop hem maar jongens, hij zit. Stop hem maar, hij zit en fluit hem maar. Via een plank die over de opengebleven ruimte was gelegd, konden de burgemeesters van Veren en Vrouwenpolder op Walcheren en van Wissekerke op Noord-Beveland elkaar de hand gaan reiken. De beide eilanden waren met elkaar verbonden. Met zware basaltblokken werden vervolgens de gaten aan weerszijden van het caisson volgestort. Door middel van onderlossers werden grote hoeveelheden stortsteen bij de drempel neergelaten om het caisson steviger op zijn plaats te verankeren. De motoren bovenop het caisson werden hierna in werking gesteld om de stalen schuiven omhoog te hijsen. De houten schotten die het caisson aan de zeezijde afsloten, werden nadat ze waren losgebrand door sleepboten weggetrokken. Als bijen in een honingraad, zo klauterden de arbeiders door het rasterwerk van het ene schot naar het andere. Rijkswaterstaat schonk de zee hierna nog 3 etmalen. 3 maal 24 uur, waarin eb en vloed vrije doorgang door de caisson zouden hebben. Dan zouden alle schuiven worden neergelaten om het verengat definitief van de zee af te sluiten. In die 72 uur is men, terwijl alle schuiven open stonden, voortgegaan de basis van de dam te verstevigen met basaltblokken en stortsteen. En de caissons bleven onwrikbaar op hun plaats, ongeacht de kracht van het bij elk getij in- en uitstromende water. En toen kwam de morgen van 27 april 1961. Minister Korthals gaf door het hijsen van een zwarte bal in de mast van de Pieter Calland het sein voor het sluiten van de laatste 18 schuiven. In de nacht tevoren had Waterstaat de andere al laten zakken. De motoren deden hun werk zonder hapering. Om 14 minuten voor 10 werd de zee definitief buitengesloten. En opnieuw klonk het geloei van de scheepsfluiten over het water. De eerste grote deltadam was dicht. Het verengat was Verenmeer geworden.